Nijntje, Nijntje, kom erbij. Ontdek de wereld van dichtbij. Vliegen, varen, oh wat fijn. Met de auto of de trein. Reizen over land en zee. Ga maar met haar mee. Nijntje, een lief klein konijntje. Nijntje, een pinter konijntje. Nijntje, een knuffel konijntje. Nijntje, kijk mee. Nijntje op de Noordpool. Nijntje is op reis. Samen met Boris, Barbara en Snuffy vaart ze op een boot. Ze zijn op weg naar de Noordpool. Snuffy kan niet stilzitten van de spanning. Ze rent van de ene kant naar de andere kant van de boot. We zijn er bijna, roept Boris. Hoera! Op de Noordpool woont familie van Boris en Barbara. En Nijntje en Snuffy mogen mee op bezoek. Boris laat Nijntje door zijn telescoop kijken. Oh, wat ligt er hier veel sneeuw en ijs. Thuis sneeuwt het wel eens, zegt Nijntje. Maar ik denk dat het op de Noordpool heel vaak sneeuwt. Nijntje lacht. Ja, Snuffy. We zijn er bijna. Boris stuurt de boot voorzichtig langs de ijsbergen en vaart heel rustig de haven in. Terwijl Boris de boot vastlegt, kijkt Barbara hoe Nijntje haar eerste stapjes op de Noordpool zet. Nou ja, probeer te zetten. Door sneeuw en ijs is de grond erg glad. Dus Nijntje kan maar moeilijk blijven staan. Snuffy heeft geen last van het ijs. Ze glijdt om Nijntje heen en rent weg. Snuffy! Roept Nijntje. Wacht op mij! Langzaam wendt Nijntje aan het gladde ijs. Ze kijkt om zich heen op zoek naar Snuffy. Maar ze ziet Snuffy nergens. Ze kijkt naar de ene kant en dan naar de andere kant. De hele wereld om haar heen is wit. Brrr, Nijntje rilt. Thuis is het ook wel eens koud, zegt ze. Maar nooit zo koud. Gelukkig, Snuffy, daar ben je, lacht Nijn. En je hebt een nieuw vriendje gevonden. Ineens komt er van achter een sneeuwberg een hoofd tevoorschijn. Hallo, zegt Nijntje. Ik ben Umik, zegt de jongen. En dat is mijn hond Husky. Nijntje en Umik moeten lachen. Ik ben het neefje van Boris en Barbara. En ik ben Nijntje. Ga je mee? Vraagt Umik. Dan laat ik je alles zien. Tot straks, Nijntje, roept Barbara. Veel plezier! Een hele tijd spelen ze samen in de sneeuw.
net als Snuffy en Husky. Nijntje en Umik maken een mooie sneeuwpop. En ze lopen helemaal tot aan de rand van het ijs. Dit is mijn slee, zegt Umik. Vind je hem mooi? Nijntje knikt. In de verte ziet ze iets wits uit de zee steken. Is dat een ijsberg? Vraagt ze. Dat is alleen maar het topje van de ijsberg, legt Umik uit. De rest zit onder water. Ineens spuit er uit de zee een straal waterdruppels omhoog. Oh, zag je dat? Roept Nijntje. Dat is een walvis, zegt Umik. De neus van de walvis zit bovenop zijn hoofd. Dus als hij uitademt, blaast hij warme lucht recht omhoog. En kijk, ook nog een babywalvis. Terwijl ze naar de walvissen staan te kijken, bedenkt Umik dat hij al lang thuis had moeten zijn. Ik mag niet te laat thuiskomen van mijn moeder. Stap in, Nijntje. Husky trekt de slee van Umik over de sneeuw. En Snuffy remt er vrolijk naast. Umiks moeder staat al te wachten samen met Boris en Barbara. Iedereen is blij om elkaar weer te zien. Bij ons thuis geven we elkaar een hand, zegt Nijntje. Maar jullie wrijven jullie neuzen tegen elkaar aan. Grappig gevoel, ik vind het wel leuk. Nijntje kijkt naar het huis van Umik. Is het van ijs gemaakt? Vraagt ze verbaasd. Jazeker, dat is nou een iglo, zegt Umik trots. Kom maar mee, binnen is het lekker warm. Warm? Denkt Nijn. Hoe kan het nou warm zijn? In een huis van ijs. Maar het is echt lekker warm in de iglo. Ze hebben een cadeautje meegenomen. Nijntje geeft het aan de moeder van Umik. Het is een mooie gele bloem in een pot. Geel is mijn lievelingskleur, zegt Umiks moeder. Het is de kleur van de zon. Dank je wel. En ze knuffelt Nijntje. Thuis planten we deze bloemen in de tuin, zegt Nijn. Ik kan dat wel voor jullie doen. Buiten proberen Nijn en Umik een gat te graven. Eerst proberen ze het met hun handen. Maar de grond is te hard. Dan proberen ze het met een schep. Maar ook dat lukt niet. Zelfs Snuffy kan in de bevroren grond van de Noordpool geen kuil graven. Als Umik's moeder vraagt of ze warme chocolademelk komen drinken, nemen ze de bloem weer mee naar binnen. De zon gaat onder en het begint te sneeuwen. Binnen is het warm en gezellig. Ze genieten allemaal van de beker heerlijk warme chocolademelk. Nijntje kijkt naar de gele bloem en ze denkt aan haar tuin thuis. Ze ziet Umik's kleurpotloden op tafel liggen en krijgt een idee. Als bloemenplanten buiten niet lukt, kunnen we het misschien wel binnen proberen. De hele avond tekenen en kleuren ze vrolijk samen. Umik's moeder tekent een gele bloem. Zelfs Boris doet mee. Hij kleurt zijn bloem rood. Hoe meer het buiten sneeuwt, hoe meer bloemen ze binnen tekenen. En als ze klaar zijn, hangen ze alle tekeningen aan de muur van de iglo. Nu hebben wij ook een tuin, roept Umik blij. De eerste bloementuin op de Noordpool, juicht Nijntje. Als het tijd is om afscheid te nemen, wrijven Nijntje en Umik lachend weer met hun neuzen tegen elkaar. Zelfs Snuffy en Husky doen de neus goed.
Bedankt voor je bloemen, Nijntje. Ik heb ook een cadeautje voor jou gemaakt. Een souvenir. Het is een tekening van de iglo, de slee en de walvis. Wat mooi, Umik. Dank je wel. Die hang ik boven mijn bed, zodat ik altijd onthoud dat ik ook een vriendje heb op de Noordpool. Al gauw zijn ze een eind op zee. Nijntje weet zeker dat ze deze reis naar de Noordpool nooit meer zal vergeten. Morgen gaan we iets bijzonders doen, zegt Manu. Maar het is een geheim. En voor ze er iets aan kan doen, verklapt ze het. We gaan op safari. Ze moeten allemaal lachen. Nee, Manu kan niet zo goed een geheim bewaren.